Mercedes zelf omschrijft de Mercedes S-klasse als de beste auto ter wereld. En we zijn het al gewend van Mercedes dat als er een nieuwe S-klasse uitkomt, die altijd boordevol zit met nieuwe snufjes. En dat is deze keer niet anders. Dit is bijvoorbeeld de allereerste wagen ooit waar je geen halogeenlampen op kan terugvinden. Alles werd vervangen door 500 ledjes. 300 aan de binnenkant en 200 aan de buitenkant. Er valt zoveel te vertellen over de nieuwe S-klasse, dus laten we beginnen met de looks. Hij ziet er veel slanker en eleganter uit dan zijn voorganger en dat komt omdat de voorkant ontworpen is met de F700 Concept uit 2008 in het achterhoofd. En dit is trouwens de meest aerodynamische limo ooit. Maar de grootste veranderingen zijn natuurlijk binnenin, dus we gaan een stukje rijden. Dit is de S500, met andere woorden de meest krachtige versie zonder de AMG's natuurlijk. En voorin ligt een 4,7 liter grote V8 motor met dubbele turbo en die produceert 445 pk en 700 Nm koppel. En die kracht wordt via een 7-traps automaat met dubbele koppeling naar de achteras gestuurd. De auto is ook 50% stijver en 100 kilo lichter dan zijn voorganger. En dat allemaal samen zorgt ervoor dat deze 2 ton wegende limo in 4,8 seconden naar de 100 km per uur gecatapulteerd wordt. En dan het interieur. Waar gaan we beginnen? Er is zoveel te zien en zoveel te vertellen. Wat natuurlijk onmiddellijk opvalt zijn de 2 grote schermen vlak voor de bestuurder. En ja, we zijn de 21ste eeuw, dus tegenwoordig moet alles digitaal. Ook de analoge klokjes vooraan zijn verdwenen, is allemaal één groot scherm geworden. En ook de GPS en de navigatie is op dit grote scherm te zien. Andere leuke snufjes voor de bestuurder zijn onder andere de Night Vision, Lane Assist, dode hoeksensoren, alles erop en eraan. En natuurlijk heb je ook de Adaptive Cruise Control. Dat kennen we natuurlijk al. Maar in deze S-klasse hebben ze natuurlijk alles nog een stapje hoger gebracht. Er zijn ook camera's rond de wagen die alles in de gaten houden van verkeer en die zelfs ervoor zorgen dat de wagen ingrijpt moest er een ongeval zich voordoen. Maar de persoon achteraan die heeft natuurlijk nog veel meer leukigheden om mee te spelen. Natuurlijk, veel klanten van deze wagen zal je terugvinden waar ik nu zit en dat is achteraan. Want dit blijft tenslotte een limo en ja, wat zal ik zeggen, je zit hier fantastisch, het voelt alsof je op wolkjes rijdt. De Mercedes S-klasse blijft natuurlijk ook een van de meest veilige wagens. En als er een nieuwe generatie van de S-klasse uitkomt, dan wil Mercedes natuurlijk iets nieuws lanceren. En deze keer zijn dat deze gordels. Ze zijn wat dikker dan normaal en dat komt omdat er zitten airbags in de gordels. En dat is trouwens van Belgische makelij. En als alle systemen die in deze wagen zitten er toch niet in slagen om een ongeval te voorkomen en de airbags worden geactiveerd, dan gaan automatisch alle zijramen naar beneden om ervoor te zorgen dat je geen stikstof inademt. De S-klasse blijft natuurlijk een zwaargewicht en ja, het stuur voelt wat afstandelijk aan en de remmen bijten niet altijd onmiddellijk, maar daar gaat het in deze auto eigenlijk om. Want als je eenmaal instapt in deze S-klasse, dan word je als het ware afgesloten van de buitenwereld en kom je terecht in een oase van rust.
This is how I like to feel.